Even kijken dan. Dat heb ik er voor jou ingezet. Met je slokje. En er zitten 2 balletjes in. Ga maar kijken of je die kan slopen. Kijk je dan. Dat is toch veel leuker dan klompjes slopen. Here you go, here you go. So. Oh, dankjewel. Alsjeblieft. You learned some Dutch on the way. Yeah? Okay. Yeah, I'm pretty good at that one word. So I'm confident. Eens kijken dan, jongens. Dutch at the end of the show. Okay, yeah. Let's do We'll give that. it a back. We'll give it a back. Thank you so much. Vandaag heeft koning Willem-Alexander het korpscommandotroepen in het zonnetje gezet. De Special Forces, zoals we ook worden genoemd, kregen een bijzondere veiligheid. Een bijzondere eer voor het korpscommandotroepen. Vandaag krijgt het korps de militaire Willemsorde voor hun buitengewone dappere inzet in Afghanistan. De elite troepen voerden tussen 2005 en 2010 meer dan Doei doei!